Welkom weer in Je Driep. Bij de DBO-show, de enige show over Friezen en haar auto's. Vorige uitzending ga je hem kennis maken met Fouke. En Fouke ben het samen met nog een autofanaat. Daarom beginnen wij uit een doelleesblokje om bij Melissa. Kom maar mij. Hey, Hoi. hallo. Hoi. Is dit die auto? Ja, dat klopt. Dit is die van Dijk. Kist hem even laten zien. Jawel. Ik ben benieuwd. Ik zeg hem al steen. Dus dit is hem. Ja, dit is hem. Nou, vertel. Nou, wat ik speciaalst vind aan mijn auto, dat zijn de velgen. Die heb ik zo laten coaten, zeg maar. Ja. En het Wat interieur. is dat, koten? Nou, het is niet spuiten, het is zeg maar bij de stralen. Het wordt eerst gestraald. Ja. En dan kan je een kleur uitkiezen en dan zetten ze dat er zeg maar op. Ja, ik vind het gewoon mooi. En zwart en goud vind ik een mooie combi. En ik wou mijn auto een donkere stijl houden, Oké. zeg maar. Dus, en ik vond het goud vond ik er wel bij passen. Ja. Want onder de motorkap heb ik daar gele accenten. Maar dat wil ik straks ook veranderen in goud. Oké. Dus, Kunnen we die gele accenten even zien? Jawel. Ja. Oh ja. Ja, de motor moet er nog uit hoor. Wordt allemaal weer opnieuw gespoten en schoongemaakt alles. Oké. Dus dat is het volgende project. Dat komt dus het best eigenlijk nooit klaar mee. Nee. Ik ben eigenlijk nooit klaar. Er komt elke keer wel nieuwe dingen bij of dingen veranderen of weer opnieuw. Je blijft echt bezig hoor met deze hobby. En we zijn nou mee bezig? En we zijn nu bezig met de audio en het interieur. Oké. Nou, dat kunnen we misschien ook wel even zien. Ja, altijd. Volgende bij. Werkknapje. Wauw. Er komen boksen in of Ja. zo. De boxen liggen binnen. En dat zijn de kapjes die ervoor komen. Oh, nou zeker. Dit bent wel spin. Ja. En dit wordt Leuk. allemaal bekleed in hetzelfde stof als mijn bank en mijn stoelen. Waarom zitten die riemen zo helemaal naar achteren? Ja, dus dat is de bevestiging van gordels. Het zijn driepuntsgordels, die gebruiken ze ook in de racerij vaak. Oké. En dan moet je zeg maar daar vastmaken en onder. Zeg maar daaronder bij de stoelen. Oh, dat is wel heel speciaal. Ja, dat is een heel systeem. Nou ben ik wel benieuwd hoe het zit. Kunnen we het even een doelleesblokje om? Jawel. Hast ik een favoriet blokje om die je vaak riest? Of? Nou, meestal binnen stad Sneek. Die Stad, ja. Oh, Even ja. de auto showen. Even showen. Ja, want hij is dus eigenlijk echt favoriet om Ja. te showen. Ja, daarom. Oké. Nou, laten we even een blokje om. Is goed. Wat vertel het door jezelf? Nou, ik ben Melissa. En ik leer voor autospuiter. En mijn hobby is mijn auto en tunen. En de club. Nou ja, gamen vind ik ook wel heel leuk. We doen meestal ook racepelletjes en wat met de auto te maken heeft. Ja. Dus door leers van autospuiten. Ja, dit is mijn laatste jaar. Ik heb mijn diploma tweede autospuiter. En dit jaar doe ik mijn examen en dan ben ik eerste autospuiter. Oké. En dan dus, ben ik helemaal klaar. Dus dat is het spuitje dus toch zelf van die auto? Nou, deze auto niet. Die heb ik wel weggebracht. Maar een autospuiter. Maar een dagelijkse auto, daar ben ik nou mee bezig. Nou, die heb ik zelf strak gemaakt en hebben nieuwe achterschermen ingelast en dat soort dingen. En
En die heb ik wel het meeste zelf gedaan. Alleen het spuitwerk heb ik nou niet gedaan, want dat heeft mijn baas gisteren gedaan. Oké. Maar ik heb dingen van mijn vader gespoten en nou ja, van die kleine klusjes. En dat doe ik dan meestal op school, want ik moet 1 dag in de week naar school. Ja. Dus zo leer ik het een beetje allemaal. Oké, en Fouke is dus automonteur. Ja. Dat is die vriend. En doe je dan die dingen ook samen? Delen je hem die ook? Ja, die 200X van hem, die wil hij graag ook opknappen. Nou ja, en die ga ik waarschijnlijk dan voor hem spuiten. En ben je hem dan ook terug de auto's bij elkaar aan? Nee, hij was er al eerder mee begonnen hoor. Hij heeft mij, nou ja, door hem ben ik het eigenlijk ook gaan doen. Ja? Oh, dat Ja. is leuk. Zie je, het begint vaak met kleine dingetjes, met andere spiegeltjes en stickertje en dat soort dingen. En uiteindelijk dan ga je zo, of nog verder zelfs, in die wereld. Dus ja, Dus je hem vullen en mooi in on. ja, inderdaad. Leuk. Waar ben we nou? We zijn nu bij Texaco. Ja? Daar spreken we meestal af met de leden voor een meeting. Wat En, voor leden? De clubleden van DNA Performance. Of van wat hier ook op de Ja, zit. van Nou, best zo een vrouw. ja. En hoe hard doe die steende in zo'n mannenwereldje? Nou, dat is niet zo moeilijk hoor. Nee? Nee, ik ben wat gewend. Ik bedoel, ik werk met mannen en Ja. nou, qua vriendenploeg hebben we ook meer mannen dan vrouwen, dus ik ben wel wat gewend. Ja? Ja, Denk dat dat wat voor mij is? jawel. Ja? Tuurlijk Dus wel. iedereen kan het doen. Ja, jawel. Zullen we dan maar weer terug? Ja, is goed. Ja? Maar het zit het blokje om hoor. Ja. Daar ben je wel weer. Ja. Nou, hartstikke bedankt. Ja, jij ook. Ik vind het hartstikke stoer van jou dat je die als vrouw steende haast in deze wereld. Ja. En als deze hobby onder was. Hartstikke bedankt. Ik Ja, vind het leuk. jullie ook. Vies je nou dat Melissa de stoerste auto had, of de mooiste? Stem dan op haar via de social media. Wij binnen de volgende week weer. Mijn oren gast in een oordwarp of stad en natuurlijk een orenauto. Tot volgende week.